Wat leuk dat jullie er allemaal zijn. En vandaag ga ik een boekje voorlezen. En dit is het boekje. Koosje maakt muziek. Ja, wij zijn heel blij met de voorschoolsopvang die gratis aangeboden wordt door de gemeente Hulst. Nou, we zijn heel blij dat we hiermee opstarten. De voorschool is eigenlijk voortgekomen vanuit de gratis kinderopvang en de startgroepen. Wij vinden als gemeente Hulst heel belangrijk dat kinderen zeg maar, tijdig ook mee gaan doen in het schoolsysteem. En vandaar de voorschool, dat is voor kinderen van 2,5 tot 4 jaar in de gemeente Hulst. En we hebben gezegd vanuit de gemeente van dat willen we gratis faciliteren. Je merkt dus echt al verschil. Ja, zeker, zeker. Ja, we zijn eigenlijk na de zomervakantie eigenlijk gestart met het aanbod. En daar is eigenlijk veel respons op gekomen. Ja. Verwacht je dat in de toekomst dat het nog meer gaat worden? Ik denk het wel en ik hoop het ook. Want het is gewoon belangrijk dat kinderen elkaar ontmoeten en daarvan kunnen leren. U zegt al dat er nu wel meer kinderen op afkomen ook. Bent u dan ook niet bang dat de druk bijvoorbeeld op dit soort opvangen groter wordt? Nou, we zien bijvoorbeeld op deze opvang, het Poppeke en Kloosterzande, dat er 4 extra zijn gekomen door onze maatregel. En dat is alleen maar toe te juichen. Op dit moment zien we dat nog niet terug, maar het personeelstekort is er gewoon, dus ook daar moeten we wel rekening mee houden. Wij hebben nu 4 kinderen die nog nooit naar een peuterspeelzaal zijn geweest. Die zijn nu onder de peuters, die spelen en ontdekken en leren. Dus dat is voor ons echt een heel mooie start.